Oh. Wat is dat nou? Waarom is je een Lego-blokje daar lang? Ja, ik probeer een wereldrecord te verbreken. Ik zit hier nou toch thuis, denk ik ze goed een wereldrecord verbreken. Dit is Klaas. En dit is Bente. Door corona kunnen we de door natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. Dat was dus in het Guinness Book of World Records komen. Klopt. Maar welk record was dat wel dan? Ik ben 21 blokjes stapelen in 30 seconden. Zal ik dan de 10 voor erbij houden? Nou, dat lijkt me een goed idee, ja. 3, 2, 1. Stop! 2, 4, 6, 23. Vind je net zo heel veel van jou zitten? Eerste poging, ik denk dat we nog een keer met proberen. Ja, dat denk ik. Stop! 20. 21, we komen dichterbij. Oké. Ik doe mee, jongen. Probeer je ook maar. Dit wordt helemaal niks. Laten we een hoorrecord verzinnen. Nou, zal ik je eens wat vertellen? Ik heb er een op Google gezien. En daar hebben we dit voor nodig. Binnen 30 seconden moeten we er 38 van deze ding op die gezicht plakken. Dan is die baard misschien net zo handig. Ik ben zo 4. 3, 2, 1, go! Degene die deze papiertjes ziet, kan hier wel even iets betere plakjes kunnen krijgen. Nou, ik ben er in ieder geval een stuk knapper op. 1, 2, 3, 4. Nou, die beurt. 3, 2, 1, go. Stop. Ik kom wel even. 11, 12, 13, 14, 15. Nee. Daar heb ik goed. Nee, doe je stitje. Oh. Nee. De conclusie. Ja, ik moet eerlijk zeggen, een Guinness Book of World Record verbreken, zie ik toch een beetje onderschat. Dat is net zo makkelijk, hè? Hier nog een voordeel is wel, we zijn in ieder geval weer even mooi bezig geweest. Ja. Want we zitten toch maar mooi thuis. Inderdaad. Voor de rest heb ik dan niks gedaan. Nee. Kist er mezelf op deze manier in het Guinness Book of World Record komen? Of het uw record verbrutsen, deel het dan. Via de hashtag mooi thuis.